Hey allemaal, vandaag ben ik naar het boekenfestijn geweest in Eindhoven. En ik heb deze hele tas vol met boeken mee teruggenomen. Dit wordt een boekhaul. Als eerste heb ik hier Amerikaanse Goden van Neil Gaiman. Ja, I'm excited. Dan heb ik De Belevenissen van een Muurbloem van Stephen Chbosky, a.k.a. The Perks of Being a Wallflower. Ik heb vorige week de film gezien, die overigens echt ontzettend gaaf is. Dus als je nog niet gezien hebt, ga maar alsjeblieft kijken. En eigenlijk wil ik heel graag het boek herlezen. Want ik heb het boek wel gelezen, maar het is al heel lang geleden. Want volgens mij is het al best wel oud. Ja, het komt uit 1999. Verder, YA heb ik de trilogie van Maggie Stiefvater. Huiver, Fluister en Voor Altijd. Shiver, Linger en Forever in het Engels. En ik vind het heel leuk dat het wel dezelfde coverstijl heeft als de boeken die ik eerder gezien heb. En het is een heel mooie hardcover editie. So, that's nice. Dan heb ik van Kurt Vonnegut Look at the Birdie. Dat is een schrijver waar ik al heel veel van heb gehoord, maar waar ik nog nooit iets van gelezen heb. En ik wil al heel lang een boek van hem lezen. Oh, Collection of Short Stories. Dat wist ik niet. Nou, gelukkig vind ik dat tegenwoordig leuk. Oeps. Een beetje onder hetzelfde mom heb ik ook Indignation van Philip Roth. Het is ook een van de boeken die ik al heel lang heb zien staan. Die ik erg mooi vind. En waar ik eigenlijk heel erg benieuwd naar ben. En het is ook een van die schrijvers waar je altijd mensen over hoort praten, maar waar ik nog nooit iets van gelezen heb. Dan heb ik De Schaduw van de Wind van Carlos Ruiz Zafón. Dit is een van mijn favoriete boeken die ik ooit gelezen heb. Ik heb hem eigenlijk al jaren teruggelezen volgens mij, maar ik ben daarna echt fan geworden. Mijn ouders hebben hem ook al een paar keer gelezen, maar ik heb hem zelfs niet. Dan heb ik nog Super Sad True Love Story. En dit is een boek waar ik echt al meerdere keren mee in mijn handen heb gestaan in de boekwinkel. En nu, kijk, 2,50. Dan kan ik hem toch moeilijk laten liggen. Dan heb ik nog Václav van Arthur Japin. Arthur Japin is ook de schrijver van Een Schitterend Gebrek. Wat ik echt een geweldig boek vond. En De Zwarte met het Witte Hart. Wat ook ontzettend mooi is. En verder heb ik nooit iets van hem gelezen. En dit is vrij recent. Is vorig jaar genomineerd voor de Nederlandse Publieksprijs. Een mooie hardcover editie. Hij is een beetje smerig. Waardoor hij denk ik zoveel goedkoper verkocht kan worden. Maar ja, dat zijn mijn boeken eigenlijk wel vaker. Dan heb ik nog een boek dat ik ook een beetje op de gok heb gekocht. Maar voor 1,50 durf ik die gok wel te nemen. The Memory of Running, a novel. Het gaat over een dikke man. Zo begint het achterop. Ik heb geen idee of dit leuk is, maar de laatste keer dat ik een boek zo op de gok heb gekocht was Het Geheid van Stephen Hall. En die vond ik erg awesome. Dus ik dacht, why not? Als laatste, het is nog een boek, dat is het duurste wat ik gekocht heb. Het was 11,50. Alleen het is iets wat ik al heel lang wil lezen. En het zijn de memoirs van George W. Bush. Het is niet iemand waar ik ontzettend fan van ben. Maar hij was president in zo'n interessante periode in de Amerikaanse geschiedenis. En hij was daar zo de speel van dat ik gewoon heel erg benieuwd ben wat hij er zelf over te zeggen heeft. En ik heb wel een paar keer bijna dit boek cadeau gekregen voor mijn verjaardag of Sinterklaas. Maar nooit helemaal. Dus ik dacht, ik ga hem maar gewoon kopen voordat hij nergens meer te krijgen is. En volgens de sticker achterop heb ik in ieder geval nog 50% korting gekregen. So, dit is de stapel boeken die ik gekocht heb. Het zijn er 12. Als je deze dikke van Maggie Stiefvater als 3 boeken leest. Iets over van eigen budget is. Maar dan wilde ik 1 boek niet mee kunnen nemen. Het boekenfestijn zelf, moet ik zeggen. Je moet je voorstellen, het is een gigantische hal met tafels en tafels en tafels met boeken. Alleen het viel me best tegen dat er maar een heel klein gedeelte eigenlijk romans was. Of leesboeken. Er was een klein gedeelte met YA-fictie en er was een klein gedeelte met Engelstalige fictie. Alleen het grootste gedeelte waren non-fictieboeken. En het voelt een beetje alsof je rondloopt in de slechte. Ik weet niet of jullie vaak naar zo'n winkel toe gaan, maar je hebt ook nieuwe boeken. Maar het zijn allemaal niet boeken die eigenlijk niemand wil hebben. Het zit er wel tegenaan, maar het zijn niet de dingen dat je echt denkt, yes. Er waren wel een aantal ontzettend gave dingen. Ze hadden bijvoorbeeld van Cassandra Clare, van al haar series. Eigenlijk hadden ze de laatste delen in hardcover voor €5. Maar ik heb de rest van de series nog niet gelezen, dus die heb ik niet meegenomen. Dus er liggen gewoon heel veel dingen tussen waarvan ik denk, nee. Maar ik had uiteindelijk echt een krat vol. En het grootste ding ben denk ik ongeveer 1 uur, 1,5 uur die hele hal doorgelopen. En toen heb ik denk ik nog 1 uur ben ik geweest om alles te wikken en te wegen. Welke ik mee zou nemen en welke niet. En
Ik ben erg blij met mijn stapel. Ik hoop dat die erbij past in de kast. Dat was het. Als je een van deze boeken gelezen hebt, laat me alsjeblieft in de comments weten wat je ervan vond. En ik zal jullie ook laten weten wat ik ervan vond als ik ze uit heb. Doeg!